Kevin, hoe voel je je nu na zo'n toch wel een pijnlijke nederlaag? Het was een spannende wedstrijd. We zijn goed teruggekomen in de wedstrijd. En dan is het altijd zuur dat je op laatste toch nog die twee punten hier aan Skaldis moet laten. Maar dat hoort bij sport. Ja, in de eerste helft ga je met een redelijke achterstand de rust in. Wat moet je dan zeggen om dat toch te kunnen ombuigen? Wel, ik denk dat het bij ons voornamelijk verdedigend misliep. We gaven gewoon veel te makkelijke goals weg. Dat was eigenlijk al wel opgelost de laatste 5 à 10 minuten van de eerste time. Dus dat was goed. Maar ja, dan is het een kwestie van natuurlijk zelf terug aan te pikken met de scores. Het probleem was dat we die 10 minuten ook zelf wat onmondig waren. En dan, ja, dan kom je niet dichter. Ja, op die tweede helft lukt dat toch. Hè? Jullie gooien gelijk een 6-6 en komen terug op 18-18. Ja, alles terug mogelijk dan. Ja, we moesten een klein beetje bijschakelen in het ene vak waar dat het scorevermogen een klein beetje wegviel. En dat draaide goed uit en effectief kwamen we dan volledig terug in de wedstrijd. Dus dan denk je van oké, nu kan het. En dan moet je wat geluk hebben dat je ook kan voorkomen. En dat lukt dan net niet. En dan, ja, dan wordt dat, die opmars even gestuurd en dan zie je dat het in de kleren krabt en in de kop bij de spelers. Ja, op het laatste is alles nog mogelijk. Hè? Uiteindelijk 23-21 tegen Skaldis. Misschien toch nog wel een mooie wedstrijd. Mooie wedstrijden zijn het meestal tegen Skaldis. Open korfbal en twee teams die ervoor gaan. Vorige keer trokken wij aan het langste eind. Nu zijn zij het. Dus ja, dat is sport. Ja, heb je nog hoop op die kruisfinales? Want eigenlijk is er nog niets verloren. Hè? Ik denk dat het toch wel heel moeilijk zal worden. Ook voor de wedstrijd heb ik gezegd van oké, het is heel duidelijk. Hè? De verliezer gaat tot de laatste speeldag moeten kijken naar beneden om geen degradatiematch te spelen. En de winnaar heeft waarschijnlijk 70% kans om kruisfinale te spelen. Zo'n wedstrijd was het. Dus het was eigenlijk een kruisfinale om de kruisfinale te mogen spelen. En goed, we hebben die verloren. Ja, jullie blijven nu op 10 punten hangen. Meeuwen heeft er 6. Rivier aan 7 en dan Sikkop heeft er 9. Dus uiteindelijk inderdaad kunnen jullie misschien nog pas zelfs naar die Lotto Arena moeten om die runner-up finale te spelen. Maar dat wil je toch wel liever maken, denk ik. Sowieso. Het feit is dat we natuurlijk volgende week Boekenberg hebben. Dus we hebben wel vorige keer gaan winnen. Dus zeg nooit. Maar logischerwijs zijn zij de favoriet. Dus de kans bestaat dat we ook na volgende week op 10 punten staan. En dan hopen we gewoon dat de ploegen onder ons ook hun wedstrijd hebben verloren. En dan kan je toch met misschien een klein beetje meer gemoed of geruster gemoed naar die laatste twee wedstrijden toe werken. Dankjewel. Graag gedaan.